Niet iedereen was met de Tour de France bezig vandaag. Dit is Fabian, door zijn ouders vernoemd naar de bekende wielrenner Fabian Cancellara. Terwijl de Tour op een steenworp afstand voorbij rijdt, speelt hij lekker op het Banjaardstrand. En hij was niet de enige die de Tour aan zich voorbij liet gaan. Meneer, u fietst de verkeerde kant op. Ja, dat weet ik. Uit een peiling van omroepzeeland.nl blijkt dat bijna de helft van de stemmers niet keek naar de Tour de France. En daar had ieder zo zijn reden voor. I'm not interested. Wir möchten nicht zur Tour de France wie alle anderen. Wir machen Urlaub. Wir machen heute een Tag Radtour. En weet je waar ze vandaag fietsen? Nee. Ja, in Zeeland. Ja, hier vlakbij, hè? Ja. Broertje weet het wel. Ja, bij Neeltje Jansburg. Daar volgens mij. Het is best wel in te doen met die 4 kleinkinderen. En ze moeten vrij lang wachten. En ik denk dat het voor hun leuker en beter is om hier gewoon lekker te spelen. En een leuk zandkasteel te bouwen en in de zee te zwemmen. Voor deze manier dus hopen dat de tourorganisatie Zeeland nog een keer uitkiest als zijn kleinkinderen wat ouder zijn.